Koelköpje ben ik geboren. Een Koelköpje zo wie ik leef. Van het grote sector, door een schone Kempernaaze hier. Mijn busjes en de Koelköp, toen ik ons af en veulen die ons zie. En in het ring, die van de Kempernaaze, toen weten ze wat vastgelopen is. En in het ring, die van de Kempernaaze, toen is ze vastgelopen om de Prins. Overdeed 3 minuten. En mevrouw, het is verboden om hier te filmen. Eindelijk, dat ene dat zuur. Ik kon even met een gebaar beginnen. De ganse week in de kop geleerd. Ik zal niet zeggen hoe dat briefje vanaf kunt. Dat begint hier even aan. Vroeger op school maakte ik altijd skibriefjes en achteraf had ik ze niet gedaan. Want als ik het daar opgeschreven, dan wist ik het. Vandaag dat het altijd erin is gebleven dat ik briefjes schreef, maar ik weet toch wat erop stond. Ik heb ze altijd achternomen te doen alsof het interessant is. Zo jong, ik heb dit nu 20 keer gezien, volgens mij. En alle soorten vormen van nuchter tot minder nuchter. En ik geef altijd voorop, want ik waardeer het enorm, want ja, bij dit vereniging moest ik niet de tempo, dat vind ik ook, en wil ze tempo gewoon bieden. Ik denk dat ze een hele goede vriend zijn. Ik vind dat enorm goed, dat ik enorm. Dan heb ik natuurlijk ook nog een beeldige verschijning van een prinses. Ik weet niet hoe dat is allemaal goed groot. Dit trekt is de bloem voor de groot trek, maar het zijn altijd John Meertjes hier. Dat zal me goed. Ja, zeker niks. En ik heb natuurlijk ook een jubileum gehad. Ja, toen zo niet een paar honderd jaar hier. Ik weet dat ik dat erg behoorlijk heb genomen, maar ik heb ook begrepen dat je ook zelf natuurlijk wel hebt gekregen. Toch? Overigens, ik heb net een shop gekocht, dat kost in 200 euro. Nee, dat is nog 250 opgeslagen. Ja. Want die 50 euro geeft van ons dat veel zin in te denken. Zo hebben we natuurlijk onze hoogheden die ons. En dan begin ik natuurlijk met Frigo. Dat is Jean lang niet meer zin, joh. Ja, dat is wel helemaal. Gaat goed. De Prins zit in de stad op. Met de achternaam Sting. Ja, dat is ook in het café. En prinses Gert, die was geen Prins Gert volgens mij. Ja, dat was een onbedoeld. Brechtje heeft natuurlijk ook het berucht prinses genomen. Zit ik met de mystiek? Komt naar. De microfoon geeft vandaag niet. Gaat goed. Die moet je toch horen, hè? Dat is die baan voor iedereen horen. Dat is een zo'n krullen, nee. Nou, de jubileumsprins, die prins wist ik altijd bij. En ja, dat de prins best, dan kent ze ook die prins die allemaal jaren nog terug. Als ze dan in het café tegenkomt in elke staat van nou verloren heeft, zal ik zeggen, dan blijf je gaan kennen. Dankjewel, dat zitten 3 minuten op. Nee, deed het nog. Jongens, dankjewel. En voor Zeelerschouw wil ik hangers misschien. Vanavond. Nee.
machine. 3 keer naar Koelköp, Kempernaaze en de vaste rol. Ja. Ik heb links, denk ik. Kempernaaze, natuurlijk geweldig, dat gewoon georganiseerd. Toch wel even nummer gezien natuurlijk. Maar vanmorgen ook eens, hè. Ik heb begrepen dat je nog weg moet. Dus je wacht al een jaar. We moeten nu aan de beurt, ze moeten nog weg. Ik heb wel begrepen dat het terugkomt daar. Einde voorwaarden. Volgens Prinsman. Einde voorwaarden is dat zo snel schommelen. Dat zie ik, ja. Schommelen? Schommelen. Het begint op die Ja. Oh, daar wel. Schommelen hebben we niet. Nee, geweldig dat je niet waar. Strak op het principal op het Renske, Jeske de Menaat. Dankjewel. Sitzen an Koelköpje ben ik geboren.